Hallo allemaal, ik ben Wim Kools. Ik heb vandaag Renske Jacobsen uitgenodigd van Taarten van Rens. Hoi Renske, fijn dat je er bent. Kan je wat over jezelf vertellen? Mijn naam is Renske Jacobsen. Ik ben 19 jaar oud en ik ben sinds een jaartje een eigen bakkerij begonnen. En waar woon je? In Schoondijken. En wat voor opleiding heb je allemaal gedaan? Ik ben eerst naar het Swing College gegaan, daar heb ik de HAVO gevolgd. Toen ben ik naar de HZ gegaan in Vlissingen. En dat was niet zo mijn ding. En toen ben ik veranderd en toen heb ik een koksopleiding gevolgd aan Hotel- en Toerismeschool Spermali in Brugge. En die heb ik afgerond en toen kwam ik halverwege het jaar thuis te zitten door de coronacrisis. En toen ben ik taarten begonnen bakken. Ja, ik zie dat je een hele mooie schaaldemontaart hebt gemaakt. Hij ziet er prachtig uit. Dankjewel. Nou, waarom ben je nou eigenlijk begonnen met Taarten van Rens? En wanneer? Wanneer ik precies ben begonnen? Dat zou ik denk ongeveer een klein jaartje geleden. Een beetje toen de corona begon op te komen eigenlijk. Want ik had zelf geen werk en ik zag het wel als een mooie kans om wat bij te verdienen eigenlijk. Het was eigenlijk nooit gepland geweest. Ik had nooit echt zoiets van, oh ik ga nu echt een taartenbedrijf beginnen zeg maar. Maar de mensen vonden het eigenlijk zo leuk in de regio. En het, echt zoals ik ze maak is er ook niet echt. En toen is dat eigenlijk een beetje uitgegroeid. En nu doe ik het alleen nog maar, werk ik alleen als bakker zeg maar. En wat voor stijl taarten maak je? Een beetje Amerikaanse stijl zou ik het noemen. Hoge taarten en dan met drips erop en macarons en snoepjes en een beetje van alles. En maak je alles zelf? Ja, ik maak alles zelf, ja. En wat vind je nou zo leuk aan om taarten te bakken? Het leukste vind ik denk ik als gewoon dat je mensen blij maakt. Het is meestal als mensen iets te vieren hebben. Of als ze een verjaardag hebben of iets in die richting. En ik vind het altijd gewoon leuk als ik een berichtje krijg bijvoorbeeld van iemand dat de taart lekker was. Of een foto van de verjaardag. Of dat kindjes aan de deur komen en dat ze heel blij zijn met hun taart. En waar haal je ideeën vandaan om je taarten te maken? Eigenlijk gewoon wel van social media het meeste. En bedenk zelf ook dingen. Mijn moeder die komt ook heel vaak met ideetjes. Je gebruikt ook taartprikkers op je taarten. Waar haal je die vandaan en maak je die zelf? Nee, die bestel ik gewoon online. Oké. Welke ingrediënten gebruik je en welke vind je nou heel lekker? Van smaken bedoel je? Ja, van smaak en van versiering. In de taart kan je kiezen tussen vanillecake of chocoladecake. En dan heb je 5 vullingen waar je uit kan kiezen. Banketbakkersroom, jam, lemon curd, karamel en chocomousse. En verder heb ik nog van alles, toetjes en cupcakes en brownies en eigenlijk wel van alles. En het allerlekkerste zelf van de taart vind ik denk ik chocoladecake met chocomousse. En cakepops, dat zijn van die kleine bolletjes, dat is een beetje kleffe cake, dat vind ik ook heel lekker. En welke ingrediënten gebruik je allemaal? Ingrediënten Ja, om te versieren. Om te versieren. Macarons en snoepjes en heel veel verschillende kleuren spikkels heb ik en allemaal verschillende kleurstoffen. En welke producten gebruik je allemaal om die ingrediënten te maken? Bedoel je van eieren, bloem en zulke dingen? Ja, ik bedoel voor je macarons bijvoorbeeld, want die maak je zelf. Ja, klopt. Die maak je met amandelmeel en poedersuiker en eiwit. En er zit witte chocolade ganache tussen. Ik ben gisteren bij je langs geweest om te kijken hoe je die schaaldemontaart nou hebt gemaakt. Ja. Daar gaan we nu even naar kijken. Oké, super.
En maak je alles zelf? Dus bijvoorbeeld de snoepjes en zo? Nou ja, snoepjes die koop ik natuurlijk gewoon in. Maar eigenlijk alles wat ik zelf kan maken, dat maak ik zelf. En wat is het dan allemaal? Gewoon van tot de botercrème, tot het cakebeslag, tot alle vullingen. Tot de macarons maak ik zelf. Eigenlijk gewoon echt alles. En maak je alleen maartaarten of ook andere lekkere dingen? Nee, ook nog wel heel veel dingen erbij eigenlijk. Ik ben begonnen alleen met taarten en dan ben ik cupcakes gaan doen. En daar zijn eigenlijk nog wel denk ik een stuk of 8 verschillende kleine lekkernijen bijgekomen. Zoals brownies en blondies en cakepops wat ik daarnet zei. En toen ben ik begonnen met toetjes, tiramisus en chocomousse. En daar wil ik ook nog wel andere toetjes bij doen. En bijvoorbeeld als er feestdagen zijn, zoals bijvoorbeeld nu bij Pasen straks. Of bij kerst, dan heb ik weer andere speciale dingen. Nu zien we een foto van je logo. Heb je dat zelf ontworpen of heeft iemand dat anders heb ik gedaan? later ontworpen, ja. Nu is er een foto van een cijfertaart. Nou, is dat moeilijk om zo'n taart te maken? Moeilijk, ja. Ik vind het niet moeilijk, omdat ik het natuurlijk iedere dag doe, maar ja. En worden die vaak besteld? Cijfertaarten, ja, steeds meer. Zeker. En nu is er een plaatje van een koelkast vol met taarten. Krijg je veel bestellingen van dit soort taarten? Ja, het meeste zijn wel de taarten inderdaad. En nu natuurlijk ook met de coronacrisis, dan vinden mensen het leuk om bijvoorbeeld een taart cadeau te geven aan iemand. Of omdat hun kindjes bijvoorbeeld niet een heel groot feestje kunnen geven, krijgen ze een mooie taart. En welk ingrediënt gebruik je het meest op jouw taart? Om te versieren of? Ja, om te versieren. De meeste iedereen neemt wel macarons en snoepjes en zo'n prikker, wat je daarnet zei. En nu zien we cupcakes, bijvoorbeeld net zoals deze hier zo. Ja. Maak je die ook veel? Ja, ook heel veel. Ja, klopt. Gebruik je verschillende smaken cupcakes of verschilt dat? Ja, normaal gezien altijd vanille en chocolade. En als het bijvoorbeeld een feestdag is of zo, doe ik nog wel eens andere smaken. Of dan doe ik er vullingen in. Of... Welke smaken gebruik je dan het meeste voor feestdag? Bijvoorbeeld red velvet cake doe ik dan. Of dan doe ik karamel erin. Of lemon curd of jam of een beetje van alles. Lekker. Wat zijn dit precies? Want dit zijn een soort van ijsjes, maar hoe noem je dit? Ja, de bolletjes noem je cake pops en de ijsjes noem je cake popsicles. En dat zijn eigenlijk gewoon, dat is eigenlijk verkruimelde cake en daar meng ik dan botercrème doorheen. En dan kun je dat kneden tot in een bolletje of tot in een ijsje. En dan dip ik dat in witte chocolade en dan versier ik ze. Oké. En wat is dit precies? Dat is tiramisu. Gewone tiramisu heb ik en dan met frambozencoulis of met zelfgemaakte karamelsaus. En worden die vaak besteld als toetje of is dat gewoon als bijvoorbeeld in plaats van een taart? Nee, meestal als toetje inderdaad. Dat mensen dat bestellen voor in het weekend als er vrienden komen eten. Of op een Valentijnsdag heb ik heel veel tiramisu's en zo verkocht. En nu zien we een taart, nu zien we een mooie blauwe taart met chocola en zo op. Van wie is die? Of was die, weet je dat? Voor wie deze was? Ja. Precies deze, dat zou ik niet weten. Want ik heb wel heel veel snoeptaarten gemaakt. Maar meestal zijn dat voor kinderen die jarig zijn. Die krijgen dan een snoeptaart. Of ik heb ook wel alles voor mensen gehad die bijvoorbeeld gewoon heel erg van snoep houden. Dat ze gewoon een snoeptaart geven. En heb je daar veel werk aan om al die snoepjes en zo erop te leggen en al die botercrème en al dat soort dingen? Ja, op zich gaat er wel veel werk zitten in een taart. Maar omdat ik het natuurlijk iedere dag doe, word ik er wel steeds sneller in. Ja. Waar maak je jouw taarten? Thuis, ja, bij mij in de keuken. Hoe lang doe je precies over om bijvoorbeeld zo'n taart te maken of een cakeje? Ja, dat is een beetje moeilijk om te zeggen. Gewoon als ik helemaal van begin tot eind zo'n taart moet maken. Met de cake bakken, wachten tot het is afgekoeld, verse botercrème maken. Dan ben ik denk ik wel 2 à 3 uur bezig. Maar als je er natuurlijk meer maakt op een dag, dan krijg je een beetje ritme in en dan gaat het allemaal vanzelf. En hoeveel taarten maak je ongeveer per dag? Dat is iedere dag verschillend. Dan ligt er gewoon aan hoeveel er besteld is. Hoe kunnen de mensen een taart bij jou bestellen?
Hoe ze bij mij kunnen bestellen. Je kan bestellen via Facebook of via Instagram. Taarten van Rens heet ik daar gewoon. En dan kun je me een privéberichtje sturen. En dan via daar dan geef ik een beetje uitleg over de prijzen die ik heb en de smaken. En dan kun je via daar bestellen. En hoe ziet de toekomst eruit van Taarten van Rens? Een eigen bakkerij of een restaurant of weet ik veel wat? Ja, ik zou later wel iets willen beginnen, denk ik. Een lunchroom of zo. En dan dat er daar dus ook gebakjes zijn en dat de taarten kunnen worden afgehaald. Maar ik weet nog niet wat de toekomst brengt. Een jaar geleden dacht ik ook niet dat ik een taartenbedrijfje zou hebben, dus het kan altijd veranderen. En wil je dan ook nog uitbreiden in je taarten? Hoe bedoel je precies? Ja, in je taarten en je cupcakes om nog meer soorten... Ja, dat zou ik sowieso wel willen doen hoor, ja, zeker. Ik zit hier de hele tijd naar de taart te kijken. Wat voor smaak is het en zullen we er een stukje van proeven? We kunnen zeker een stukje proeven. De smaak is de favoriete smaak van mezelf. Chocomousse met chocoladecake. Dus ik zou zeggen smakelijk. Nou Renske, superleuk dat je gekomen bent en bedankt voor je taart. Beste kijkers, bedankt voor het kijken en tot ziens.